Steenpapierschaar. Ja, oké. Hoe moeilijk is het om jou te verslaan? Ik heb het niet eens door! Ik doe de hele tijd stenen, jij weet dat gewoon niet. Jij denkt gewoon, oh nee, nu gaat die papier doen, nu gaat die papier doen. Ah, jeetje. De eerste keer. Hey, het is niet te veel wat wij nu doen, hè. Ah, nee.